Kapitel 5 Kapitein John Smith. Als dat schip van Holland in Londen aankwam, dan laat Henry John aan naar te komen, naar zijn vrouw en zijn 4 kinderen, en door een week te blijven. John nam de aanleiding aan, en dat duurde niet zo lang, dan zaten hij en Henry taub en vertelden over de onbekende wereld uit te forschen. Henry vertelt John van een weg waar de zal leicht over te komen zijn naar de oostkant van de Indies. Die weg moet door de Noordpool zijn, oder vielleicht over het ganze land van Noord-Amerika. Wens John in Londen weer, bezocht hij Richard Hackling in Westminster. Hij gaf hem den brief, wat Peter Plautdietsch hem metgegeven had, en hij en Richard worden hastig grote vrienden. John werd aan dat Richard weer krijg zo klug en interessant als Peter weer. Nu een week bij Richard, dan deed John zich verabschieden en reist weer noorden naar Lincolnshire. Hij wil zich nog niemals naar huis te komen. Met een grote schmukke piet en een zilveren helmet kwam hij op hem af. De taschen van zijn zadel waren ganz vol zilver en geschenken voor zijn familie, maar ook voor de familie van Lord Willoughby. John leert over zich dat een deel weer passiert in den tijd wat hij niet weer thuis was. Bruder Francis had zich bevrijd en leeft nu als een farmer. En te dezelfde tijd weer door een farmer wat met zijn zuster Alice spaziert. En als John Frauen vroeg over den farmer, dan wordt Alice zeer fuchtig. John wordt boezig aan dat wanneer hij ook Alice bruder weer, wie hij doch 4 jaar weg was en königlich zijn stellung waren aannemen in de familie. John zijn mama ging tot goud, maar de Herr Willoughby weer voor een jaar terug gestorven. Zo nu weer Peregrine Birdie, de nieuwe Herr Willoughby. John bezocht hem en hij werd aan dat ook hij weer bloos om zichzelf en zijn werkschap bekend. Maar hij had een deel vrouwen over de Europese landen. Dat duurde ook niet zo lang, maar een deel mensen armen vrouwen en wil han dat hij zal zijn geschichten alle vertellen wat hij beleefd had. Usually gleicht John dat, aber über dem wordt hem dat te veel, al die achtung wat de mensen hem geven. John vroeg den nieuwen Herr Willoughby, als hij kon een eigen wild nemen in een huisje bouwen, waar hij dan wordt ganz alleen wonen en van de veel en tieren leven wat er im wild wären. Peregrine gaf hem de vrijheid. En John trok in zijn kleine huisje neer am eng bij wild, om eerstmal te wrijven en zich te verholen van den Krieg. Hij nam niet mal en tweede paar klaren met. Bloos een ding jant hij zich door. En dat weer een beker. John weer wat aangeworden in den tijd wat hij niet weer thuis was, dat, wenn hij ook niet weer huurschel daar gegaan, kon hij doch zeer leicht een spraak leren. En nu janker am zijn verstand op te raken, zo weit als dat we schaffen. Hij liet zich beker van een bekerstuur en van een vriend wat er 7 mijl af woont. En die beker wie ook dort ben van Richard Hackling. Meerdere loonkarten van Peter Plautdietsch gemalt, een filosofiebuch en een tweede römische buch, Meditation, en dan nog een Mausbeker, de Ort van Christian, geschreven van in Italien, Machiavelli. Dat laatste buch weer van waar einer kan aan de macht komen en op verschillende wegen jene vind gaan. Wens dat buch over in Italien geschreven weer, noemt John zich in weer buch met, damit hij de spraak nu weer leren kan. John studeerde nog religion, om met zijn kluk uit te komen waarom de katholieken en de protestanten in Rom zich eigen. Iedere dag had John niets te doen, als buis te lezen en te studeren, en met water te holen, en fike te maken, en te jaren voor dat wat hij eten wil. Eenmaal de week kwam John naar huis, zijn mama te bezoeken. Die had dan een ganze rij tuiglichter waar eruit wat hij kon metnemen. 6 maanden later, dan kwam John uit den wild eruit, ganz gefreut en met een nieuwe plan. Hij wist nu ganz genau dat hij would keinmal tevreden zijn in Engeland bloos een farmer te zijn. En hij had ook keine moed gegen de katholieken te vechten. De ganze gedei van Christen ondereinander zich om te brengen, dat weer aanwaardelijk. En in die steed dacht hij nu aan een nieuw denk. Ditmaal wil hij ganz weit im Osten van Europa fahren, en door de Austriën en Hungariërs helpen de Turkische moslims eruit te drijven, wat al hadden grote parten van ihr land aangenomen. Dit weer keine uitgebrachte gedei voor John zijn mama, wat de pracht had, hij zal doch niet wegreizen.
Ein Ding wordt John sich doch über einig te doen. Hij wird sein Geld thuisloten bij zijn Bruder Francis. Es ist dit, wenn hij ein Dag doch dort terugkommt, dann wenigstens hat hij thuis wat. Und den letzten Tag im Juli 1601, dann mögt John sich auf dem Weg nach France. Hij hat ganz leichte Gewehrkleider an in sein silberner Haut. Hij droeg eine Pistole, ein Schwert und ein doppelschneidendes Messer, wat hij sich in seine Boots entstoppt. Wat immer vor am ligt, dat wollte hij niet ganz reid je aan te gaan. Dat eerste Ängstje über dem Wutter in France passiert auch nicht. John ward ook aan dat dat Wutter nicht mehr erbohrt, dat hij sei krank ward. Als hij eerst aan Land weer, dan ging hij naar de andere Seite Marseille, aan de Zuidkant. Dus steeg hij een frische Chap op naar Italien. Dus de nächste Part van zijn reis kwam ze erom dat zijn haar verken te boy stond. Als hij nog maar bloos door over de kant ging op de Chap op, dan voelt John zich al rein afval. Al die andere Menschen, wat hier op de Chap wären rein alles Katholiken von verschiedenen Gegenden, wat alle naar Rom wollen. John deut sein Bastard, dat am nicht wird uitgetekend loten. Aber dat wir so ohne Zweifel, dat hij ein Englischer wär, en danach ein Protestant. Die Dinge waren von Schlag bloß noch einmal schlechter an den zweiten Tag. Dat Chap begint in groter Sturm, en de grote Wellen schmeuten de Chap haan en trei. Wat ze uwes, dann wären in Dorl op ihre Knien in Beden für ihr Leben. Aber dat kam so ram, dat keiner muss doller beten als John Smith. Hörst dich mit einmal, dann drehen die anderen sich alle in den Arm. Alle Engelsche sind Piraten, schrie einer von ihnen, und Protestanten. Gott hat uns diesen Sturm geschickt wegen die. Ein anderer schrie, über den lüden Sturm gehört zu sein. Die Seels klopften boven ihr Kopf an und drei, als du eine Gruppe von rotgesichten Männern auf John zukam. Du hast einen Fluch auf uns gebracht. Über der Kont mit dir. Ein von den Männern schrie, und ein Chor von Juchen wird hören. Dort wird das letzte, was John hier, als er unbedacht über der Kont geheft ward. Das schwarze, schimmernde Meer nimmt John an. Er kämpft, um nach Hecht zu kommen, aber er weiß nicht mal neb, wenn er weich noch rauf wir. Der gute Latz kam er fair. Grüß in der Tid. Er holt die Bluff ab, grüß euer de Wallen am Nawara ungenommen. Mit den Ungegon sagt John im Lichten, der Chap, dort braucht all John seine Macht, Wutter zu bleiben, so lange bis der Sturm hat neu gelassen. En engst auf im Mondlicht kann er eine Insel sein. Der Chap wird lang verschwungen in der Düsternis. Sein Geld, Kriegskleider und Gewehr wie alle weg. Aber du kannst er nu nicht an denken. Er muss nach der Insel kommen. Saal für Saal spritzt er wieder nach der Kant. Als er da ankam, wie er so müde, dass er sich nicht mal über den Wutter rausschlappt. Mit dem Gesicht rauf im Sonnen jascht er Verlauf. Als der Sonne erst abkam zum Morgens, dann stund er ab und ging längs in der Kant. Eine Meile de lang, und er kann nur nicht irgendwo ein Mensch sein. Oder dort wer wohnt. Als John durch den Raum der Kant kommt, dann sieht er ein Ängstchen auf und Chap ohne Kant. Durch in eine B machten der Hand Schutz gesagt für den Sturm. John schließt mit seinen Hängen Hahn in drei. Und dort dauert nicht so lang, dann wird durch ein kleines Boot über den Kant geladen und somewhere kam ihm zu holen. John leert bald, dass diese Menschen wären von Brittany in France. John vertelt seine lange Geschichte an, wie es gekommen wäre, dass er hier allein auf dieser Insel wäre. Während er so vertelt, dann merkt John, dass der Kapitän anfängt zu gleichen. Sicher genug, dass das nicht so lang, dann hat der Kapitän John 3 Kleider gegeben, ein Schwert und eine Pistole. Der Kapitän baut amok an, seine Gruppe Arbeiter anzuschließen. John sagt zu, wenn es das Gegenteil wird gesehen, war er im Meer nennen. Für die nächsten 6 Monate seilt er ganz über das Mediterranische Meer. Sie besuchten Cyprus, Greece und Alexandria in Ägypten. Derer, wo er niemals von geträumt hat, dass er da wird sein. Den Zeit, wo John hier auf dem Schiff war, greifen sie mehrere andere kleine Schiffe an und bestellen die alles. Durch den Zeit, wo John auf dem Schiff war, litt er in Teil von Seelen und von der Butter. Zuletzt
Nu 6 Monat stieg hij vom Schip af in Naples, Italy. Hij verleiht dat Schip veel rijker als hij er weer opgekommen. Als John door vom Schip afging, dan had hij 225 pounds in zijn wanningsvat. Dat weer zijn part van de Schips wat zij hadden bestohlen heen geweest. En dit weer een duil geld. Meer als genoeg, om zich Italien eten laten schön te schmecken in de stad te bezien. Hij kauft sich ook nog nie een paar Kriegskleider en een Pferd. Nadat hij nog een stukje in Rom geweest weer, mögt John sich auf den Weg durch Italy nach Austria, wo er dann schließlich mit Ferdinand seine Armee war traf. Hier so kämpften sie gegen die Turks. Vom Anfang an ging Dinge fein für John. John fühlt sich rein tüßig, mang all diese verschiedene Partner, wat er hier hat. Sie ist von England, kommt some von der noch von Scotland, Holland, Italy, Wales und France. Mit den verschiedenen Sprachen, wat John reden kann er mit mehr von den Männern reden, als eins wer du können. Und so dauert es nicht lang, was der Kommandant bemerkt. Er fragt John, als er endlich gedauert hat, wo der Hungarian Staat von Oberlimbach dort mal leichter zu machen. Gerade nu wird die Stadt umringt von 20.000 Türkisch in Warte gehalten. Mit angeschlossen in der Stadt wie eine Gruppe von Austrian Soldaten, euerleit von Ebersbach. Interessant genug, John kennt diesen Mann, Ebersbach. John hat ihn kennengelernt, als er ganz am Anfang der Armee hat eingeschlossen. Während der Zeit, wo John wie in Lincolnshire gewesen, hat er gelesen und studiert, hat John gelernt, wie er mit 3-4 Stärker können im Krieg entweder wieder auf was weiten lassen. Und für eine Ursache hat er Ebersbach dort mal vertalt. Am kam dort 3 im Kopf nennen, von was sie dann vertalt haben. Hast du irgendwas, was dir besonders kostet im Krieg? Hat Ebersbach gefragt. Ich weiß, wie ich komplett Nachrichten wieder schicken, ohne dass du mit einem Mensch daheim gehen und vielleicht weiß, bis noch gegeben wird, hat John gesagt. Ebersbach seine Augenbrauen hatten sich angehoben. Vertell mir noch mehr von das, sagt er. John erklärt, wie er mit einem Vierstock die erste Arbeitsleiterin wiesen kann. Mit den ersten Vierstock einmal wiesen, meint dort die Leiter A. Wenn dort leicht zweimal wiesen, dann wird dort der B. Und wenn dort leicht dreimal wiesen, dann wird dort der C. Das dort schaut dort ganz mit der Leiter M. Wenn der M wiesen, dann muss einer 2 Viersteiger brauchen. 2 Viersteiger zweimal wiesen, dann wird dort der Leiter N. Und so wieder ganz bad Z. Aber wo wird einer dann, wenn er ein Wort abhört? Hat Ebersbach gefragt. Dann wird einer bloß die 3 Torches einmal abholen. In der Stadt dann braucht einer kein Mensch schauen, und der kann dann noch nicht gegriffen werden. Und der Nachricht, der kann noch nicht abgeholt werden. So dass ihr dann sehr ferne Weg von den Message weg schauen, sagt Ebersbach. Hier, schreib mir den Code mal ab. Und so nu wundert John, als Ebersbach noch wohl den Code abgeschrieben hat. Aber John dachte, dass wir ganz mählich das er wird haben. Und wenn er wird haben, dann hat John vorig was er wird tun. In seinem Plan hat er danach Firecrackers zu brauchen, sodass die Turks würden glauben, dass sie wären eine Angreifung von einer großen Herde Soldaten. Wenn die Turks würden rüberkommen, um jene anzugreifen, dann würden die Austrian Soldaten unter der Leitung von Plautdietsch von der Seite angegriffen. Und in derselben Zeit wird Ebersbach mit seinen Soldaten aus der Stadt rüberbrechen und die Turks von Heng angegriffen. In Ebersbach wird krank weiten, wann er dort tun, wenn John wird am in Plätschen Message schicken mit 3 Vierstärker. Dort jeden steht hier, aber über dem können John Plautdietsch überreden, dort wird schaffen. Und danach so obers, dann krob John ab dem Haus Spatzen ab, wo der gehen immer wieder durch die Stadt, wo der festgehalten wird. Durch steckt er die 3 Vierstärker an und fängt an, ein Message in der Stadt zu schicken nach Ebersbach. Er buchstabiert seinen Plan Leiter für Leiter und Wort für Wort. Und dann wacht er. Und sicher genug, von ab der Wand kommen 3 Vierstärker. Und Ebersbach buchstabierte wieder 3, dort er versteht den Plan. John sein Plan schaut. Den nächsten Tag, dann jäufert in doll Firecrackers rein machen, wo die würden abdeveren und sich sichern, es wann ein doll Gewehr geschoten wird. Die Nacht, als das ersteste wäre,
Dann kropen John mit seinem Partner taub, ruht in de Diestenis nean en stelden en Doyle firecrackers ab. Als dat eerst midden in de nacht weer, dan weer het tijd en de firecrackers dewarden. De plan, die schoft ganz fijn. Als de Turks soldaten uit de stad uitkwamen, dan voeren de Austrian soldaten van de zee touw en Eberswald zijn groep van heen. De Turkische soldaten werden ganz vervierd en omringd met soldaten. En wat het s'morgens weer, dan weer Oberlimbach ganz vrijgemaakt. John zijn eerste officier, weer zo sehr überrascht über John zijn plan dat het zo fijn geschafft had, dat hij am aanstelde über 250 soldaten appear. En wens John dit probleem zo fijn gelöst had, gaf Earl van Meldridge nog een probleem. Een probleem wat er al voor veel langer geweest weer. De stad van Alba Regalis. Alba Regalis werd alle in de maat van Hungarië in Transdanubia. Voor 60 jaar hadden de Turkers de stad al vastgehouden. 30.000 Hungarian soldaten probeerden de stad uit te houden, maar dat speelt zich zo, dat we het niet schaffen dat de stad maar weer opgeven. Ook wanneer de groep 2 maal zo sterk weer. En ook nu maar had John een plan. John zag daarna dat de mannen duiden in Doyle Iertap met scheutpulver volmaken. De Iertap worden dan met teer, sulfur en turpentine toegemerkt. 4 solche Isabols worden dan in de teer aangedrukt en dan dort met plons aangewikkeld. En schließlich een glerband wordt de mank genomen. 50 zinnen Iertap worden gemerkt en John dan de zinnen 4 dragen. Grote Schließers worden dan geholt, met wat ze deze Iertap worden in de stad aanschließen. Krijgt door, wo de meeste Turks zich worden opsammeln, wenigstens wanneer een aangreeping weer. Midden in de nacht, dan vangt het aan. De Iertap worden angesteckt en dan hoog door geloof over de wand in de stad neergeschleept. In de stad, die werden de Iertap ab. Hier worden angesteckt en veel solche Isabols vliegen in alle richtingen. Die 4 dragens duiden ihre Arbeit. Als de stad eerst ganz aan vuur weer en de Turkische soldaten abgegeven hadden en de 30.000 Hungarian soldaten de stad überranden, dan hadden ze al niet veel te kämpfen. Nu 60 jaar, wie Alba Regalis waren vrijgemaakt. In Mulvara wie John de Man. Dat deed niet lang, dan weer manche Austrian soldaten en de Hungarian ihre soldaten John zijn naam zeer hoog bekend. John zijn nächste probleem kwam in Transylvanian town bij Orestad. Ook die stad hadden de Turks vast. Hungarian soldaten hielden de stad touw en groeves ramen de stad, wo ze ihre Schließers abstelden en andere Gewehr. Für wat immer für eine Ursache, die Turks soldaten in de stad fangen an in oud te worden. En zij schluwen ver, dat zij würden mal sagen, einer mit einem anderen Verein, ein Hungarian Soldat und dann noch ein von ihren Türkischen Soldaten, einer mit dem Namen Turbashar. Und John wie futzreit zum Verein. Sie bereden sich, dass sie würden abempiert und sie würden ein Schwert und ein Spieß haben aus Gewehren. Als der bestimmte Zeit ist durch, dann kommt Turbashar, hängt die Wand fair, ganz groß, eine ganze Gruppe Deiner kommt am heran und drüben sein Gewehr und Schild. Als Turbashar erst seine Kriegskleider genommen hat und sein Gewehr, dann kam er ab Tone John gereden. Mit das Schwert in einer Hand und seine Helmet unter den anderen Arm. Als sie erst gekommen wären, dann beugen sie sich einer für den anderen und dann reiten sie an sie für 75 Schritt hinein. John sah sein Helmet ab und holt seine Belts an bei seinen Kriegskleider, fällt sein Schwert ganz fest an und hofft das hoch in der Luft zum Wiesen wie reit. Als die Pistole knallt, dann sah John seine Feit in das Piet nähen und das Piet rannt plötzlich. Als John und Turbashar gerannt kam, dann sagt John Turbashar seine Schwachheit. Eine schmale Rand zwischen Turbashar seinen Brustkorb und sein Helmet. John streckt seine Hand aus und zielt mit seinem Schwert kreisend daran. Als die Piet sich sich vorbeiranden, dann fängt John sein Schwert, der rechte Stier,
In Turbescha schließet hing van Petrov en vallen eer. Wat de tijd wordt John weer van Petrov gesteen en zijn jene gegaan, dan wird Turbescha al dood. Een van Turbescha zijn vriend, Gerolgo, kon dat niet geloven dat zijn vriend niet zal dood zijn. En hij zei te John dat hij would am nächsten dag vechten. En John noemt dat aan. De nächsten dag namiddag, dan rijdt John weer hem terug. Dit moram hadden de mannen zich bereid, zij wouden een spies, een schwert en een pistol gebruiken zum vechten. Bara rijdt John zijn jena met zijn schwert uitgestreikt. Aber dit moram kon hij dat niet möglich maken durch Gerolgo zijn kriegskleider te specken, ook am van Petrov te krijgen. De twee draaiden per arm om nog einmal aan te grijpen. Bij de tijd wordt John zich had omgedraaid en zijn Piet war am Rand gemerkt, dan had Gerolgo al zijn schwert weggeschmeten en had zijn pistool gekregen. John wonk met zijn Piet schwer naar de linke zijde, als Gerolgo nu am Scheiten daar. De Chas traf am, aber viel bloß auf bij zijn kriegskleider. Nu weer op John. Hij noemt zijn pistool, zielt en schoot. De Chas fuhr durch Gerolgo zijn schulter, krijgt over de arm en zijn schulter taubkamp. Gerolgo val van Petrov verwundet. Plötzlich wird John ook al besiegt Gerolgo. En hij noemt zijn schwert en stuk am, hij nog vechten kan. En bara komt John reden naar zijn partner aus een gewener. 2 dagen later, dan wird John, wordt door een vet aansteld, en hij kreeg een van de Turkische soldaten, dat ze zullen den besten vetter uitbrengen. Een man met naam Winnie Mulgrew, Bunny Mulgrew, dus John am naand, noemt dat aangebod aan. Nu bereden deze 2 zich, dat ze willen een kriegsaxen gebruiken, een schwert en een pistool. Als deze 2 gereden komen, dan nemen ze de pistool en schoten. Allebei treffen ze niet. Ze draaien per arm en grijpen frisch aan. Dit moram gebruikten ze axen. Han en 3 jinkert. Ze met de axen zijn te verduwen van een Piet. Om zich verbuwen ze zich kriegskleider, aber keiner kan überhand nehmen. Wat met eenmaal, Bunny Mulgrew, John met zijn ax een van de zier aan zijn helm en doet. De knol van den hef checkt John naar de zier. John zijn voet glapt uit den Zadel eruit, aber hij valt niet ganz rauf. In den tijd wordt John probeert zich gelijk te maken op een Piet en waarop hen te zetten, moet Bunny Mulgrew rijdt om John dood te maken. De Turkisch wordt op bewoond bij Orestij toekijkten, vangen aan te juichen. Als Bunny Mulgrew zijn ax nog eenmaal ophoudt, om nog eenmaal goed te hebben. En dan zag John de man zijn schwache ster, een schmale raan en zijn kriegskleider. Wenn John nog zo half am Piet weer, nam hij zijn schwert en hield hem aan zijn schwache ster. Bunny Mulgrew krampelt van Petrov op de erde op. Dat was een grote sieg voor John. Een sieg dat de Turks ganz moedeloos waren. Niet zo lang, dan weer Orestij aangenomen van de christelijke groepen wordt de stad te houden. Prins Sigmund van Transylvanië was zeer erstaunt over John zijn broedheid tegen de Turks. Hij heeft John ingesteld met 3 kapteboven als een gewaan en dan nog 300 ducats. En daartoe John zijn eerste officier moest hem ten Kapitel, geef hem een Piet en een nieuw schwert. En dan nog een belt, wat de 300 ducats werd weer. Kapitein John Smith weer boven zich. Hij had voor al dit ook zeer gefeit. Aber wie hastig zijn gewaan als dit te ausschworen können, dat wordt hij bald leren.